Ik was er buitengewoon aangenaam door verrast. Het woord verrassing hoort er ook echt bij. Ik vind het echt vernieuwend. Ik vind het heel moedig ook. En ik heb zelf jaren ook in ziekenhuizen gewerkt. Specialisten vond ik niet altijd de meest vernieuwende mensen. Vooral heel gedegen en dergelijke. Dus ik was echt getroffen daardoor. En het feit dat positieve gezondheid en het nieuwe concept van gezondheid daar zo centraal is, is natuurlijk voor mij persoonlijk een feestje. Maar ik vind het vooral een uitdaging hoe dit nou uitgewerkt gaat worden. Dus ik heb niet een draaiboek van zo moet je dat uitrollen. Dat moet, ik zeg ook iedere keer van iedereen moet dat in zijn eigen situatie zelf zoeken wat de vormen zijn die daarbij passen. Maar de uitdaging vind ik wel, 2025, in 8 jaar moet het dan echt ontwikkeld zijn. Enerzijds heb je de nu werkende specialisten, maar je hebt ook de specialisten in opleiding en je hebt ook nog de nieuwe toestroom die überhaupt nog met zijn geneeskundestudie moet beginnen. Als je werkelijk zo'n nieuw concept daar een centrale plek in wil geven, dan moet je op al die, die eerdere fase, moet je daar ook al mee beginnen. En ik merk dat er vraag is al vanuit opleidingen ook van hoe kunnen we onze opleiding daarnaar inrichten. Ik train zelf ook werkende in de zorg. En wat je merkt is dat het een andere mentaliteit vraagt. Ik laat in mijn praatje ook mensen vaak zelf het spinnenweb invullen. Dat ze voelen, ook zelf als mens, wat het met je doet. En bij de trainingen is het altijd zo dat het is niet een trucje wat je toepast, maar je moet het werkelijk verinnerlijken. Dat doet niets af aan de vakkennis van de medisch specialist. Maar ik ben destijds als huisarts opgeleid nog in de term van de dokter is ook maar een mens. Dat geldt hier eigenlijk nog steeds wel. Dus als je werkelijk vanuit deze visie van gezondheid mensen als geheel wil zien, dan moet je daar ook zelf als mens een stukje van jezelf aanspreken, ontwikkelen en dergelijke. En ik ben ontzettend benieuwd hoe de specialisten dat gaan oppakken.